Beste kijkers, welkom terug bij de highlights van de Dutch Racing Trophy. Ditmaal de tweede editie, verreden tijdens de Pinkster Races op het circuit van Zandvoort. De teams rijden weer volledig volgens het vaste format van de Dutch Racing Trophy. De training, kwalificatie en de eerste race op vrijdag en op zaterdag de tweede en derde races. Het was een weekend met hoogte- en dieptepunten. Een weekend van winsten en schades en een weekend waarin rookies streden tegen de ervaren rotten van het vak. Maar bovenal was het een weekend overladen met strijd en competitie in alle divisies van de Dutch Racing Trophy. Aan het begin van de vrijdagmiddag wordt het startsignaal gegeven voor de vrije training van de Dutch Racing Trophy. De teams wachten geen moment en sturen hun coureurs de baan op om de eerste meters af te leggen. Ook zijn er nieuwe deelnemers, hier te zien in een Audi RS3 TCR, bestuurd door Tim Schulte en Dylan Koster. Ook nieuw in de DRT is Robin Heijerman, die plaatsneemt in de Cupra TCR van Peter Terlouw en Autosport de Jong. Ook de heren van JR Motorsport zijn weer aanwezig en bezetten als enige de indeling van de eerste divisie van de trophy. We zullen moeten hopen dat deze knetterharde rijders in de strijd om de winst niet vergeten dat ze teamgenoten zijn. Elke minuut rijtijd wordt bloedserieus genomen. Alle rijders verkennen de baan in opperste focus, zoekend naar de snelste lijnen voor de kwalificatie. Na 30 minuten vrije training valt het zwart-wit geblokte doek en zijn de top 3 tijden in het algemeen klassement in beeld. Ruud Olij pakt met 1500ste van een seconde de snelste tijd af van Remco de Beus in zijn E46 GTR. Robin Heijermans heeft de smaak goed te pakken en zet een rondetijd van 1:48.3 neer in de Cupra TCR. Na een korte tussenstop in de pitbox is het alweer tijd om de kwalificatie aan te vangen. Een DRT-weekend bestaat uit 3 races. In de kwalificatie dienen daarom minimaal 2 snelle rondes te worden geplaatst. De snelste tijd bepaalt de startopstelling voor race 1 en race 3. De op 1 na snelste tijd bepaalt een grid voor race 2. Na de nodige kilometers te hebben afgelegd in de vrije training staat elk van de coureurs op scherp. Dit is dé tijd om te presteren. Op de baan wordt gezocht naar de perfecte positie om een snelle ronde aan te vangen. Met minder auto's om hen heen kunnen de coureurs beter op hun rondes focussen, maar verliezen ze mogelijk wat voordeel van een slipstream op de rechte stukken van de baan. De Audi S-bocht, hier in beeld, is een cruciale plek op de baan om tijd te kunnen winnen tijdens een snelle ronde. De volledige 30 minuten worden volop gebruikt om de snelste tijden neer te zetten, met de onderlinge divisieresultaten als volgt. In divisie 1 is Ruud Olij de allersnelste met een tijd van 1:44.9, een flink stuk rapper dan de eerstvolgende rijder, Remco de Beus. Op de derde plek staat Ted van Vliet met een tijd van 1:48.6. In de tweede divisie wordt ook flink doorgereden. Robin Heijermans in de Cupra TCR rijdt de snelste ronde in E46.5. Semo Keric in zijn M2CS legt de ronde af in 1:47.3. Tim Schulte volgt in de RS3 TCR met 1:51.6. Divisie 3 brengt ons de spannendste resultaten met Patrick Grootscholte, Daaf Steentjes en Oscar Valstar op plek 1, 2 en 3 met minder dan een halve seconde die de mannen van elkaar scheidt. Divisie 4 heeft dit weekend door de feestdagen helaas minder deelnemers, wat de snelste tijd automatisch bij Pieter-Jan Lefevre in de schoot werpt. Hij weet de 4,3 kilometer van Zandvoort in 1:55.7 af te leggen. Na de enerverende kwalificatiesessie hebben de teams iets minder dan een half uur de tijd om zichzelf te herpakken en hun auto's klaar te maken voor race 1. Later op de vrijdagmiddag is het tijd voor de eerste race van het tweede evenement van de Dutch Racing Trophy. De lucht is grauw, maar de temperatuur is aangenaam en het asfalt is droog. Om stipt 4 uur valt de vlag voor de start van de race, met een ontzettend goede reactietijd van Remco de Beus in de E46 GTR, waarmee hij direct de eerste positie weet te bemachtigen. Semo Keric in de geel-grijze M2 probeert buiten om de Tarzan in te halen, maar moet de aanval afbreken. De race lijkt al snel tot rust te komen wanneer de rijders hun positie na de start hebben weten te vinden. Echter slaat de sfeer om wanneer Daaf Steentjes een ongelukkige fout maakt in de CP Motorsport M2CS. De auto heeft dusdanige schade dat hij zijn weg niet kan vervolgen en de rode vlag wordt gezwaaid omdat de auto moet worden geborgen. Hierdoor wordt de race stilgelegd en moeten de rijders in hun huidige positie op start-finish opstellen.
Het stilleggen van de race biedt de teams de mogelijkheid om een tactisch sterk plan te bedenken voor wanneer de race wordt vervolgd. Na een ronde onder code 60 achter de pacecar te hebben gereden, wordt de race weer opgepakt. De verplichte pitstops mogen na 20 minuten rijtijd worden uitgevoerd. Gedurende deze stop krijgen teams de kans om de auto te controleren en om een eventuele rijderswissel uit te voeren. Het pitwindow duurt van de 20ste tot de 30ste minuut van de race. Alle auto's moeten 70 seconden stilstaan. Als deze stoptijd niet wordt behaald, zal de rijder een tijdstraf krijgen. De teams volgen de race in real-time via de live data feed op het circuit. Via deze feed ontvangen ze onder andere het baanpositie, sectortijden en de onderlinge tijdsverschillen tussen de coureurs. In divisie 1 rijden de jongens van JR Motorsport stevig door. Ook de curbstones krijgen er goed van langs van Ruud Olij in de F80 M3. Voor het team van CP Motorsport is het een dag om te vergeten. Na een listig moment van overstuur moet Jan-Willem Boxman met teleurstelling de race vanaf de zijlijn verder bekijken. De strijd voor de overwinning blijft in elke divisie ongestoord doorgaan. Met bijna 2 uur aan rijtijd achter de kiezen weten de coureurs exact waar ze vandaag het meeste grip hebben. Het einde van de vrijdagmiddag nadert en daarmee valt de vlag voor deze race in de Dutch Racing Trophy. Het klassement is als volgt. Ruud Olij is dominant in divisie 1, gevolgd door zijn teamgenoten Ted van Vliet en Remco de Beus op plek 2 en 3. De Beus heeft een tijdstraf van 10 seconden gekregen voor zijn te snelle reactie bij de start. In de tweede divisie pakt Robin Heijerman een sterke overwinning na een rondelang gevecht met Semo Keric op plek 2. Tim Schulte kon deze verbijsteringwekkende snelheid niet vasthouden, maar eindigt toch op een respectabele derde plaats. Divisie 3 is wat uitgedund na het uitvallen van Daaf Steentjes en Jan-Willem Boxman. Desalniettemin zetten Patrick Grootscholte en de Valstar-equipe een mooie race neer, waarbij Grootscholte als winnaar uit de strijd weet te komen. In divisie 4 staan de M240i's van Pieter-Jan Lefevre en Cameron Campbell, die niet wisten te kwalificeren, op plek 1 en 2. Na een spannende eerste race van het weekend luisteren we naar de reacties van Robin Heijerman, Tim Schulte en Semo Keric. Ja, de race is vandaag hartstikke goed gegaan. We zijn eerste geworden in de divisie. Dus dat is echt een topprestatie. Deze was voor mij ook de eerste race ooit op het circuit. Dus dat is natuurlijk dubbel gaaf. En al mijn ervaring in de kartsport heb ik kunnen toepassen. Ja, daarnaast is het ook de Dutch Racing Trophy redelijk lastig om mee te beginnen. Jetten met drivers, maar ook echt hard racen, fair racen. Echt genoten. De race vandaag, hoe die is verlopen. Het begon redelijk goed. We begonnen op P3, dus dat was prima. We merkten alleen dat tijdens de race dat de motor wat in begon te houden. Dus we denken dat er een klein probleem is. We bleek net uit de data een kilometer of 30 op het rechte stuk. Dus daarna ging het iets minder, maar volgens mij zijn we wel nog op P3 geëindigd. Dus daar ben ik wel blij mee. De race was in principe best goed verlopen. De start was al een beetje apart, vond ik. En toen kwam de code 60 en de rode vlag. Dus het was een beetje een mess start. Na de restart kon ik best mijn snelheid gelijk vinden. Hadden we gelijk wel onze pitstop ook gedaan, omdat we ook gelijk hebben gedaan. En in principe na de pitstop had ik wel een beetje mijn positie gevonden. Ik wilde nog voor de persoon die voor me was nog voor positie vechten. Maar die bleek toch wel een stuk te sneller te zijn op bepaalde stukken. Dus ik dacht, het is niet waard om die nu nog te gaan inhalen eigenlijk. En in principe daarna gewoon een goede positie gevonden en gewoon de race uitgekregen. Mooie reacties van de coureurs, terwijl we hier de schade aan de M2CS van Jan-Willem Boxman mogen aanschouwen. Zowel de voor- als de achterkant aan de rechterzijde hebben flinke schade opgelopen na contact met de vangrail en bocht 9. Zoals altijd wordt de dag afgesloten met een maaltijd verzorgd door circuit Zandvoort. Bij het aanbreken van dag 2 zijn de teams al volop in de weer met de voorbereidingen voor de volgende races van de Dutch Racing Trophy. De zonnestralen vallen in grote getalen op het asfalt van de historische Nederlandse kustplaats, gecomplimenteerd door de strak blauwe lucht. De omstandigheden zijn perfect om te racen en dat is precies de reden waarom we hier aanwezig zijn. Het publiek is deze zonnige zaterdag in grote getalen op de Pinkster Races afgekomen om de start van de tweede race dit weekend te bekijken. Met bloedstollende snelheid raast het complete veld op de eerste bocht af, geleid door Ruud Olij in de zwart-rode BMW.
Peter Terlouw heeft de Cupra TCR van Robin Heijerman overgenomen en de BMW's vliegen hem direct om de oren. Na een probleemloze start begint de race pas echt. Met hoge snelheid draven de wagens de heuvel op richting het schijfvlak. Hier aan boord bij de M240i van Pieter-Jan Lefevre van Alcover Racing Team zien we die opperste focus van de coureur. Bij het uitkomen van de Audi S-bocht heeft Ruud Olij een heel spannend moment van overstuur op de curbstones, maar hij kan zijn race zonder verdere problemen vervolgen. Ook Jay Valstar, die samen met zijn vader Oscar Valstar de oranje BMW M2 bestuurt, heeft de smaak goed te pakken en gaat vol in de achtervolging van Peter Terlouw. De BMW M2 en de Cupra TCR zijn zeer goed aan elkaar gewaagd. De BMW M240i van Cameron Campbell komt op het rechte stuk ook erg dichtbij. Met het lagere gewicht dan de M2 kunnen deze wagens verrassend snel uit de bocht komen. Met de verschillende divisies op hetzelfde moment op de baan is er geen saai moment te vinden in de races van de Dutch Racing Trophy. Er is altijd actie op de baan. Ook in de tweede en derde races zijn pitstops wederom verplicht, met dezelfde regels als de voorgaande dag. Minimaal 1 keer stoppen met een vaste stoptijd van op zijn minst 70 seconden. Bij de auto van Remco de Beus meent JR Motorsport een probleem te zien aan de voorzijde. Gedurende deze pitstop nemen ze de tijd om deze problemen te inspecteren. Zo controleren ze onder andere de speling op het wiellager en het onderstel. Het team stuurt hem even later de baan weer op. Maar na een aantal rondes blijkt dat het probleem dusdanig is dat Remco de race na 13 rondes moet opgeven. Hier werpen we een blik op een van de zwaarste rempunten van circuit Zandvoort, de Hans Ernst chicane, in de volksmond beter bekend als de Audi S-bocht. De laatste ronde van race 2 breekt aan en de coureurs geven nog 1 keer alles op alles om het beste resultaat te kunnen behalen. De banden zijn warm, de brandstoftank begint leeg te raken en de coureurs hebben het zweet op hun voorhoofd staan. En daar waar de vlag valt is het resultaat van divisie 1 ongewijzigd ten opzichte van race 1. Ruud Olij is simpelweg de snelste van de 2 resterende JR Motorsportrijders. Ted van Vliet sluit aan op bijna een ronde achterstand. Remco de Beus heeft met schade aan de auto deze race moeten opgeven. Divisie 2 brengt ons een nieuwe winnaar voor dit weekend. Semo Keric pakt P1 op ruim 40 seconden voor Peter Terlouw. Op een ronde achterstand komt de RS3 TCR van Schulte en Koster over de streep. Ook op dag 2 is divisie 3 door veel schade aan de deelnemende auto's uitgedund naar 2 wagens. Patrick Grootscholte komt bij bijna een ronde verschil als eerste over de streep, gevolgd door het vader-zoon duo van Oscar en Jay Valstar. Divisie 4 komt op naam van Cameron Campbell en de M240i van team Cole Pandelaar. Alcover Racing Team komt met Pieter-Jan Lefevre in hun BMW als tweede over de streep. Laten we direct luisteren naar de reactie van Peter Terlouw. Volgende race, ik probeer weer mijn plek te houden. Ik word nu P2 in de klasse, P4 overal. Degene die voor me rijdt gaat echt wel 2 seconden harder, dus dat wordt een uitdaging om dat überhaupt bij te houden. Maar vooral proberen zelf te verbeteren en een betere rondetijd meer te gaan leggen. Om die leercurve goed te gaan doen. De auto is prima, perfect, ondersteuning ook, dus dat gaan wat moois gemaakt. Okay. Zoals u hoort gaat Peter Terlouw zijn allerbeste beentje voorzetten in de derde race. Zelfs in de opwarmronde staat de druk er al vol op wanneer de coureurs met blokkerende wielen op de Tarzanbocht afgaan. Het zwaaien van de Nederlandse vlag geeft het startsignaal van de laatste race van dit weekend. Links in beeld ziet u het volledige team van JR Motorsport. Zij starten uit de pits vanwege een te late aanvang op de drinkrit. Terwijl hier in beeld Semo Keric zijn ogen in de spiegel houdt om zijn positie te verdedigen.
Hier aan boord de M2 van Valstar in de Gerlachbocht zien we hoe listig de M2's kunnen zijn. Ook de Cupra TCR voor ons heeft het lastig in de Hugenholtbocht. Na deze kombocht vliegen de auto's over de duinruggen richting de Slotenmakerbocht en het schijfvlak. De BMW's van JR Motorsport hebben na hun start uit de pits een hoop meters goed te maken. Ondertussen houdt Terlouw zich aan de afspraak en loopt hij steeds verder uit op Semo Keric. Het is over en weer tussen de twee. Dit gevecht is nog niet afgelopen. Ook de teamgenoten van CP Motorsport, Groot Scholten en Valstar weten elkaar op de baan te vinden. De BMW's van JR vechten hard, maar houden het netjes. Risico's nemen is nu onnodig. Zij weten het ook. To finish first, first you have to finish. Met dit prachtige uitzicht op het insturen van het schijfvlak zien we goed hoeveel de auto's worden rondgegooid op het glooiende asfalt van circuit Zandvoort. Deze bocht laat zichzelf op meerdere manieren aansnijden, zoals hier goed wordt gedemonstreerd door Terlouw en Keric. Met het geopende pitwindow is het tijd voor de laatste stops van het weekend. De wagens vliegen de pitstraat in, maar moeten afremmen tot een maximumsnelheid van 40 km per uur. Harder rijden betekent een tijdstraf voor de coureur. Vrijwel alle pitstops verlopen goed. Alleen Patrick Grootscholte van CP Motorsport stond minder dan 70 seconden stil en ontving 3 seconden tijdstraf. De laatste stint van het weekend wordt door alle coureurs met volle overgave benaderd. Buiten is het warm, in de auto's nog veel warmer, maar de rijders blijven doorzetten. Ook Semo Keric blijft tot de laatste meters vechten. Terwijl hij zijn spiegels in de gaten houdt en met zijn race-engineer communiceert, zit de wagen van Valstar constant op zijn achterbumper. Vanuit het perspectief van Jay Valstar lijkt Semo Keric plots veel snelheid te verliezen. Valstar vliegt er langs en een fractie later reed Keric in de laatste ronde de pits in met een lekker linker voorband. De band heeft het net niet lang genoeg uitgehouden om de finish te behalen. Helaas betekent dit einde race voor de geel-grijze BMW M2 in de handen van Semo. Nog geen 2 minuten later hangt de finishvlag boven de eindstreep en is het einde van de tweede editie van de Dutch Racing Trophy in zicht. De koning van de eerste divisie, Ruud Olij, heeft wederom de overwinning in handen. Remco de Beus heeft zijn auto weer aan de praat gekregen en finisht op een respectabele tweede positie. De E92 van Ted van Vliet komt als derde over de streep. Divisie 2 was tot de lekke band van Keric erg spannend, maar met deze uitvaller wist Peter Terlouw de overwinning overtuigend te pakken. Keric eindigt op een ronde achterstand en Schulte en Koster hebben 2 rondes moeten inleveren voor een derde positie. Jay Valstar heeft een wereldrace gereden en komt met een voorsprong van ruim 20 seconden als winnaar uit de strijd. Patrick Grootscholte sluit de derde divisie af op de tweede plaats. Divisie 4 was erg spannend dit weekend. Beide deelnemers hebben een overwinning weten te pakken, maar in de laatste race komt Campbell als eerste over de streep. Pieter-Jan Lefevre eindigt 1 ronde later op de tweede positie. Laten we luisteren naar de reactie van Jay Valstar. De race ging goed. Lekker weer up. De band wel een beetje moeilijk op temperatuur. Dus weer een beetje overhit, zeg maar. Een beetje glijden op het laatst, maar hou wel een leuke race. Een beetje constant gereden, dus dat was goed. Verder heel wat tevreden van hoe de wedstrijd is gegaan. Ja, zeker. Ja, goed. En zijn er nog verbeterpunten die er waren? Ja, dat heb je altijd wel. Maar weet je, weer moet de banden sparen misschien. Dus nog minder snel sturen of te hard in de bocht binnen. Aan het einde van het tweedaagse evenement is het tijd voor de prijsuitreiking en natuurlijk de podiumceremonie. Divisiewinnaar Peter Terlouw staat ons na de prijsuitreiking te woord. Ja, dankjewel. Ja, ik ben er zeer blij mee dat het vanmiddag zo goed ging eigenlijk. Ik heb gisteren niet gereden, toen heb Robin gereden. En ik was vandaag degene die mocht rijden. Robin, we hebben samen ook beheer van de kartbaan. Dus we hadden wedstrijden dit weekend, dus morgen weer op de kartbaan. Gisteren ging het echt fantastisch. Robin stapt in de auto, die rijdt echt verschrikkelijk hard. Dus ik kan er heel veel van leren en dat was ook het traject waar we ingegaan zijn. Nou, vanochtend ging het niet naar mijn
zin. Kreeg de auto niet goed aan het rijden. Dat zag ik aan de tijden. En vanmiddag wat dingen vooral aan mij aangepast, niet aan de auto. Maar gekeken van waar zitten de problemen en dat geprobeerd op te lossen. En ja, dan zie je dat je gewoon veel beter en constanter rijdt. En uiteindelijk de eerste plek kan halen. Dus dat was enorm gaaf. Ontzettend mooi inderdaad. We zagen dat je in de laatste race ook flink nog in gevecht was met Semo Keric. Die zat goed op je kont. Hoe heb jij dat ervaren? Ja, dat klopt. Was wel mooi. Ik kon hem, gisteren hadden ze een mooi gevecht. Robin en hij gingen ze allebei 1,48 reden ze. Had natuurlijk allemaal nieuw. Redelijk nieuwe banden vanuit de kwalie. Vanochtend kon ik hem niet bijhouden, omdat het lag vooral een stuk aan mij. Vanmiddag lukte dat wel en dan is het natuurlijk mooi om een gevecht te hebben. Waarbij het verschil tussen voor- en achterwielaandrijven er wel is. Hè. Dus in de bochten wordt het lastiger. Maar op sommige plekken kan je hem daardoor heel mooi naast zetten. En dan moet je op het rechte stuk even opletten dat hij daar weer niet mij voorbij komt. Maar dat is wel het leuke wat we hier rijden. En dat zie je ook wel aan alle rijders. We laten elkaar ook leven. Dat is wel enorm belangrijk. U heeft het gehoord. Terlouw is ontzettend blij met de divisieoverwinning die hij en Heijerman hebben weten te pakken. Nu het einde van deze editie van de Dutch Racing Trophy is aangebroken, is het tijd voor de teams om in te pakken en zich klaar te stomen voor het volgende DRT-weekend. Deze zal plaatsvinden op vrijdag 5 en zaterdag 6 juli. De inschrijvingen zijn alweer geopend en het startveld zal ongetwijfeld goed worden gevuld. Laten we hopen op net zulk mooi weer als dat we dit weekend hebben mogen ervaren. Graag zien wij u dan weer. Bedankt voor het kijken.